Een nieuwe vaargeul naar Holwert zal permanent op een nij tichtsliekje. Holwert bereikbaar houden van OC wordt daarom een dure zaak. Dat staat in een uitlekadvies dat 2 ingenieursbureaus maken op verzoek van de projectgroep Holwert on Zee. De projectgroep onder leiding van de provincie wil de plan nou aanpassen. Er is een luid applaus te jaren als de Holverters in februari 2015 toch initiatiefnemers uit het dorp bijpraat worden over de plan om Holwert weer onder waterzee te krijgen. Is het reëel? Ja, vind ik wel. Om dat van elkaar te krijgen, wordt er kiezen voor het terugstekken van de zeediek en een geul naar het dorp. Het miljoenenproject moet de krimp ingaan en het toerisme en de natuur een extra impuls aan. Van de lokale politiek want politici in Den Haag elke nien is enthousiast. Het mag duidelijk zijn dat wij als CDA zien dat hier hele goede plannen zijn. Denk aan Holwert, aan zee. In juni 2018 worden de plannen nog concreter. De provincie reserveert 10 miljoen euro voor het project. Den Jonken komt er hield vanuit het Riek en ik de postcode loterij stiepert het plan. In februari 2019 maar 15 miljoen euro. In januari 2020 komt er zo'n miljoen euro vanuit de regio-deal. 8 maanden later wordt de eerste groene onkocht voor het project. De organisatie gaat ervan uit dat de eerste boot in 2024 bij Holwert komen kan. En verslagjouwer Mats Schies is in Holwert. Ja, Mats, welk probleem doe ik nou op? Nou, er is de oranje door de stichting Holwert on Zee heel wat yield binnenhellen voor het project. Maar het is nog net duidelijk wat er aan zijn gebeuren moet als Holwert on Zee er nou echt leidt. Dat staat ook in het rapport. Wat je het uitlekt is, daarin staan er toch wel een paar problemen voor de voortgang van Holwert on Zee. Dat gaat dan vooral om de vaargeul en hoe dat aan zijn komt. En ook om een heel soort ingrepen in de natuur. Nou, er is te min nijtocht over hoe dat aan zijn komt als Holwert on Zee ook echt realiseerd wordt. We komen dadelijk bij die waarom, Mats. Nou, eerst naar politiek verslagjouwer Onno Valkena. Op de redactie Jeroen Nota is er in de politiek vooral een soort sympathie en waardering voor de plan van Holwert on Zee. Er zijn nou ingenieursbureaus met ernstige twijfel aan de plan. Hoe kan dat? Een groot project als Holwert on Zee, ja, dat gaat natuurlijk om miljoenen. En voordat het begonnen wordt, ons project, werd dat in Nederland altijd heel serieus onderzocht. Een helderheidsonderzoek, waarbij ik zien wordt naar de risico's en naar de correcte kosten en ik naar de gevolgen op langere termijn. Nou, uit dat onderzoek toch blijken dat die vaargeul die komt bij wandtijd te liggen. Stremingen uit de westelijke en eestelijke Waadzee komen bij en waar. Hij zal zo'n beetje permanent dichtsliekje. Het wordt dus een dure boel en het wordt ook een tour om die iepen te houden. Nou, de stedenfractie van de ChristenUnie die wist de hand te lezen op dat nog geheime rapport. En zij zijn schrokken van de uitkomsten. Het rapport is kritisch. Hè? Die hebben door een protte kunstwerken, een protte ingrepen in het landschap. En dan is de vraag, is dit natuur? Hè? Is dit mij de natuur? Het voldoet volgens het rapport net helemaal aan de klimaatdoelstellingen die we hebben. En het is zeker net een doorzame oplossing. En nou ja, dat zijn wel hele kritische noten die het rapport krijgt. En die nog verder uitzocht worden moeten. Waarvan wij zoiets hebben van ja... of we dat verder uit zag, zie je, wat gaat dat dan nog aan kosten mij zo meebrengen? Op het moment dat er zo'n protte slipuitzetting komt, ja, wie gaat dat betalen? En daar is nog geen overeenstemming over, zei het rapport ook. Degene die de vergunningen verliezen moeten, ja, daar is ik nog net overeenstemming over. En er komt een protte slip mei. En dan is de vraag, wie gaat het oproemen? En ja, die vraag moet nog opgelost worden. Ja, en wanneer valt dan het definitieve besluit op politiek niveau, Onno? Nou, dat zou de komende winter al gebeuren moeten. Provinciale steden die zullen er, is de bedoeling, in maart over praten. Maar ja, dan moet er wel een verbeteren voorstel lezen en een verbeteren rapport. Dus de problemen die constateert binnen, die moeten dan intussen adresseren wijzen. Dank u wel, Onno. Dan gaan we waarom naar Holwert. Mats, hoe wordt er in Holwert reageerd op dit nieuws? Nou, er wordt wel over praten hier in Holwert. De inwoners van Holwert binnen over het algemeen en heel bot belutsen bij de plan van de stichting Holwert on Zee. Ik heb op nota nog geen reactie gekregen van de stichting Holwert on Zee. Maar ik heb wel even contact gehad met het Dwarsbelang. Ja, en het Dwarsbelang vindt het wel spietig dat dit nou naar het boetenkam is. Maar ze zitten er nog net over in dat er uiteindelijk toch iets gebeurt met Holwert on Zee. En dat Holwert on Zee uiteindelijk terug in kan. Daar hebben ze nog wel vertrouwen in.
Ja, want dat is uiteindelijk de grote vraag. Steert het project nou op losse schroeven? Nou, Safir is het denk ik nog net. Hè? Dat stiet ik in dat uitlekte rapport. Holwert on Zee en de oorlist van Holwert on Zee is technisch wel mogelijk. Maar dit rapport en de problemen, de mogelijke problemen die daarin staan, nou ja, die binnen toch wel significant. Deputaire Klaas Fokkinga van de provincie die zit in de stuurgroep die het hier ook praat over Holwert on Zee. Ja, en hij vindt het net zo mooi dat dit nou naar boeten kwam is, dit rapport. Maar hij zit ook nog net in over de toekomst van Holwert on Zee. Het gaat hier even om een voorlopig rapport. Het definitieve rapport moet nog schreeuwen worden. En ja, dat is nou op Strittenkamp te lezen en meesten reageren erop. In elk geval kunnen we zeggen vanuit het rapport dat wij als stuurgroep er heel opinierend over praat hebben. Maar het besluit valt pas later dit jaar als het rapport ook helemaal compleet opleveren wordt. De stuurgroep had dus Joert bij elkaar zitten. Er is hier ook op praat. Wat zijn nou de grootste problemen? Nou ja, problemen in die zin, het kan technisch uitgevoerd worden. Maar er zijn wel een aantal verbeterpunten. Ik neem even onder andere het slip. Hè. Wat kun je dat daar in de toekomst mee doen? Maar ik het beter aansluiten bij het natuurlijke processen. En er zijn er nog wat onwissigheden. Die staan ik in dit voorlopige rapport. En daar hebben we dus ook aandacht voor. Maar eerst zullen de bureaus die zullen daar nog wel keer om het nog wat aan te scherpen alweer.